Heb je het niet populair? Ik heb het ook in de muzieklijst. Even nou gewoon niet van. Sabia. Sabia. Ayun, feeling niya, niwiwiwi ko ito. Big time going, ergens en friends. Fire Fury. Lakas. Fire Fury, ik ben te enthousiast. Heerlijk, dames en heren, we zijn de TRB. Bel. 06 11 84 15 24. Radio Stem, hoor. Je radio 06. Mensen voor die verlegen. Perfect. Je kan ook gewoon voor die verlegen mensen, weet je wat we gaan doen vandaag? Stuur een appje gewoon. Je kan ook een appje sturen. Nummertje aanvragen, Giwan Tori, Bossa Tori. Je kan tv-vragen stellen. Het hoeft niet alleen over muziek te zijn. Kan die wel een tip iemand van man dat jong tv kan jongens zo'n Tori. Muzikaal, mine hale echt. Mine de echt. Mine hale echt. Dus mine de echt. Wees niet bang, wees niet bang. No vrede. Advies, vraag. Amau gear. We maken radio met jullie. Alles kan. En natuurlijk ook onze tweede gast later in die uitzending, als je weet, als je ons hebt gevolgd op die Facebook, Gils Pomor, later DJ Gils Pomor, vuur, zoals van ja. Ja toch, zometeen tv bring Wassani, hij komt zo zitten, dan gaan we van start. 100. En genieten jullie even van die lakas nog even. Alle biwane ko misana sokofo. Piep. Zie je, dan moet ik staan toch? Ik moet staan. Begin was het toch, kijk. Ik moet staan. Was ik? Ja, wanneer po misana, die vingers zo. Bossua, yeah. Oké, mensen, het wordt gezellig op die FB. Het wordt gezellig. Bambara. Bossua, yeah. Maar jij dat stukje, moet dat gelijk wel, dat is maar Look who's in the house. Look. Ook dat TV Bartes maar even. Maar wacht, officieel. Ja. Laat me ervan doen. 100? Heb je hem erop gezet? TNMCAD. Herkenning kan consultatie functie. Ja? Laat me ervan doen. Dat is wat dat dan uit. En dat is gewoon, you recognize, is dat weer toch? Je systeem. Ik ga die USB gewoon aanzetten. Ja, dat was even een lekkere ernst. En mensen, luister even. Hoe haak je even? Niet nou dat niks man. Haak je maar, luister. Laat me ervan doen. Je krijgt gewoon kijk, Hij is hier zo, pak een beetje naar mij. Ja maar tv. Thank you boys. Papi tv. Hé, midden. Hey, jullie zijn goed bezig, man. Dit is dat met Power echt. Luisteraars naar thuis. Ik zit hier in de studio van de Brothers, hè. Radio Brothers, ja. De Radio Brothers. Nou, mooi ingericht en ja, niet op van het jaar in. Thank you. Netjes, man. TV. We gingen je al lang loeren. Serieus? Ah, doe het. Weet je hoe lang we al je aan loeren?
Oh, hier niet. Oké dan. Maar mensen, we hebben jammer genoeg hebben we één gast niet hier kunnen krijgen, wegens omstandigheden. Maar we gaan het goed maken, want u weet, we houden van verrassingen. Dus toch ook niet aan Mati. TV, je zou met Stoffie komen gaan. Ik zou met Stoffie jammer genoeg komen. niet. Maar er zijn excuses dus dat je om vanwege omstandigheden, die man, iedereen trekt aan hem en zo, zijn zoveel afspraken gemaakt en zo. Maar aan mij komt niet toe, of mij komt niet aan man, maar dat gaat wel gebeuren. Als de gast niet naar hier komt, gaan wij naar de gast. Sowieso. Dat zeggen wij altijd. Wat zo zijn wij. Dat is Dus toch? we komen niet aan man. Maar we gaan nu, jullie hebben iets nieuws gebracht, TV. We hebben iets nieuws gebracht. Wat hebben jullie gebracht voor ons? Wat die moet zijn. Wat die Ja, moet zijn. wacht die mooi, we hebben mooi gewacht. Ja. En wat gebracht? Wacht dat ding en Dat ding. Atento. Zeker. Mensen, we gaan niet lang praten. We gaan gewoon even luisteren wat deze grote artiest we hebben gewoon. Want ja, je kan het gewoon zeggen, we hebben een grote artiest hier in de studio. Dat is Patrick Tevreden. En hij heeft een mooie single gemaakt met Stoffie van Nax Kaseko. Jullie kennen hem vast wel. Dus we gaan even luisteren. Dan zijn we zo weer terug. Juist. Even een disconnectie. We gaan het even oplossen, dan gaan we zo die nummer draaien. TV, ik moet hem even opzoeken weer. Want we gaan even iets missen hier met die muziek. Maar TV, je kan alvast vertellen, waar gaat het over? Het is een mensen maar niet te ondervinden wat er in het leven gebeurt. Mensen die te veel haast hebben. En de woorden zeggen het al. We hebben ook alle woorden in de song gebruikt en de woorden zeggen het al. Laat me het ook zo vertellen. Ik heb samen met Stoffie een Sukurusani gemusiceerd. Ja. Stoffie, we hebben zoveel hits samen gemaakt. De laatste hit was in 1993. Zo. 1993, hij heeft bijna aan 75% van de hits van Sukurusani. Ja. Dus Stoffie zijn bijdrage ook. Dat weet ik ook. Ja. Pompolo heeft hij meegeholpen. Zeker. Wampoto kom op Frans P. Kompe Korini. Ja. Hoge druk, lage druk. Dus heel veel van die liederen. En heeft hij ook samen met mij, Michael Deira. Dus de songwriters in de band waren zelf dus ik, Stoffie, Michael, iedereen had zo'n bijdrage zo'n beetje. Maar sinds eind 93 hebben we niets meer gedaan. Ja. Nou, ik ben vaker in Suriname en zo, na Sukurusani is Stoffie naar Sensation gegaan. Ja. Ik ben naar Nederland gekomen. Ja. Ik heb Toen had u Super Masters. nee, eerst Master Blaster. Oh, Master Ik heb een Master Blaster gespeeld en na Master Blaster en Sukur Masters. Toen kwam Henry Zeder voor goed. Zalig Henry Zeder kwam voor goed naar Nederland. Zijn we met de Sukur Masters begonnen. Ja, maar in die tussentijd, de Stoffie van Sensation naar Nax, was een Nax-periode en ik ben zo vaker in Suriname en daar ben ik, 2 maanden Stoffie met overal legioenen Surfie. Dat is dan mijn contact niet en zo. Maar hij zei het altijd van Ben, we hebben lang niet samen gedaan, dus met dat atting kom. Ja. Dus na 10 jaar is hij terug in Nederland. En laat me dat gelijk zeggen, die man we zijn ook waterman, hij is 30 januari, ik ben 3 februari. Oké. Dat werd ook wel rondgetaald samen, weet je. Ja. Dus ik ben ook heel blij dat we het ook samen kunnen vieren, dat hij hier is. En hoe ik heb ook wel eens Wakti Jutin. Wacht die meteen. Ja, dat spreekt voor zich. Ik heb het gehoord. TV, we gaan even een ander oude nummer van jullie draaien. Ook van jullie tijd, Sukurusani. Jawel. En dan gaan we even die Wakti Utin zoeken, want die moet gedraaid worden. Zeker weten. Mensen, we zijn zo terug. Hey, ook dit rustig hier. Ons doe rustig dat Bangi gewoon. Relax. Relax gewoon. Relax. Jo, hier hebben we niet, Bonjo. Ja man. Jongens, jullie zaten even naar de telefoon of een kabel hier, hè? Ja, zijn die cue af? Als je die cue drukt, dan kan je die koptelefoon doen.
Hoor je niks in je koptelefoon? Nee. Als je die cue drukt, dan kan je het in je koptelefoon horen toch? Wacht, dan moet ik hem omhoog doen, toch? No, gewoon dit uur. Hoor je niks? Ina vindt op je telefoon, omdat het pas kabel of... Mira, ya. Ano dat op YouTube? Ada op YouTube tidak, man. Ada op YouTube. Oké. Ada op YouTube dulu. Tidak ada op YouTube. Waar is het dan? Dat is op z'n man. Maar deze staat ook niet ingedrukt, hè? Moet dat werken. Ik drukte die net op. Indrukken? Kijk maar. Maar deze staat wel ingedrukt, toch? Kijk maar. Weet je in je koptelefoon niks? Nee, man. Oh, dan heb je zoek het op die YouTube dan. YouTube itu. Oh, dan heb je dat even. Ah, ya. Kan je daar kabel... Tidak mau itu, man. Dat is goed. En dan heb je YouTube kabel. Ah, ja. Benar? Suka na TV future ng story mo. Ano lang naman yan? Hah? Hoe schrijven we dat? Filtering? VT gewoon, VT. VT, toch? FT. Of FT, ja, sorry. Dat deed ik net, man. Zij schrijft als in schrijft TV, FT, story. Ja, dat is... En TV naar VT. Spatie. Spatie. Kom zo. Ga weer hier zo. En denk hoe dat titel. Kom maar bij. Ah nee. Oh. Y. Maar ja, je moet het gewoon kunnen vinden toch? Oh ja, weggelegd. Ga maar. Goed toch? Ja, maar misschien met één F dan. Kunnen we ook niemand bellen? Dan kunnen we ook niemand in de uitzending hebben. Kom zo, ja, maar dat gaat wel. Oh nee, geen nee, dat Nee, man. Onder de TV toe even naar Nino. Je kan ook naar die kanaal gaan. Wat Nini.
zei het hoor. Hij zei het niet hoor. Zo nep joh. Hai. Sampai. So, Awalnya demo. Normal aja. Ya wah. Kita cuma biasa pukul. Pukul ada terpaksa masuk ke karena semua. Sama biasa pukul. Kamu. ik heb hem. Heb je hem? Aduh. Yes. Gewoon stofje vandaan komen. Ah, ik ben nou maar 45. Nou, doe ik gewoon stofje daar komen. Kan maar komen. Onder de tv ook kan vallen. Ja. Maar die Zet hem anders komen. die chick moet boven die eten toch wijten. Adakje. Ja toch? Adakje. Alleen gaan dat hier. Hey, pampalully. Hey. Jullie moeten het weten man. Je moet het weten. Big up. Nogmaals Kempie, waar is het voor jou begonnen jongen? Waar is het begonnen voor jou? Daar is het echt voor mij begonnen, Suriname, live. En ja, we speelden al vroeg al. Onze vader die had ons al heel vroeg de paklepel ingegoten. Dus we speelden wel wat elke ochtend, jij en ik. Ja. Dus het gevoel zat er wel al, maar dat ik echt kennismaking, dus echt oog en oog stond met wat de rest van mijn leven zou meebrengen met Carina muziek. Waren deze heren van Sukusani. En dat was nogmaals op het feest van mijn 70-jarige oma toen in Suriname. In Suriname, ja. Waar jullie... Want we speelden voor jong en oud, hè. Klopt. En jullie kwamen op een gegeven moment van de hoek van de straat in Couliwé, als ik me niet vergis. Ja, klopt. Possetri-straat. Ja. Kunt u wel herinneren. Wij waren die kleine jongetjes. Een paar keer daarop getreden. Ja, Patrick Tevreden, mag ik u verwelkomen. Hier, u zat met mijn collega te praten. En ik was even achterin een beetje aan het frommelen, want mijn collega en ik zijn met iets stiekems bezig achterin. Maar het is zo bestaan als stiekem is dat oudja sosolafu, omdat Adje van Hoed. Ja, hè? Wat brengt dit weer mooi hè? Wat brengt dit weer mooi joh? Mag ik u van harte nogmaals welkomen en bedanken dat u uw tijd heeft vrijgemaakt om bij de Radio Brothers aanwezig te zijn. Natuurlijk, we zijn met iets goeds bezig. Dus, Wij bedanken u van harte. Hoe is het met u? het gaat stabiel, het gaat goed. Gezondheid. Ja, gezondheid ook. En die glimlach zegt Ja, goed. Alafu. energie, genoeg energie. Absoluut. Ja. Want u heeft net al aan mijn collega Blessing doorgegeven dat er een nieuwe CD is gereleased. Een single. Een single. Met Stoffie. Met stof, ja. Dan wil ik toch ook even stiekem een klein stukje met u teruggaan. 1987. Ja, 1987 en Sukursani is 12 oktober 1987 opgericht. Maar ik heb ook een NAX-achtergrond. Ik ben opgeleid in NAX. Daarvoor was ik in een kleine buurtkabinet, maar mijn culturele opleiding heb ik zelf in NAX doorlopen. En die heeft u genoten voor Sukursani. Want vandaar dat Sukursani ook een succes was. Dus ik ging eruit samen met Mori, zijn we de band en hebben we Sukursani opgericht. Ja. En zijn we eerst via Cultuurjeugd en Sport hebben we instrumenten op Breukeleen aangevraagd. Ja. Dus zo is het gegaan en later kregen we ook zeg maar de instrumenten van Sopjan, want de helft van Sukursani bestond uit Sopjan Kamina Band en de andere helft
was van welgelegen Creole Dance, Crawford en Henry Ceder en zo. Dus zo is het allemaal gegaan. Dus Soekersani was eigenlijk een nationaal elftal. Zeker. Zeker. Van puur talent. Ja, puur talent en zo. En de leiding was ook een strakke leiding en zo. Later zijn we ook stichting geworden, maar Soekersani is gewoon een begrip. En jullie zagen er altijd netjes uit, man. Ja, man. Ja, wat kleding betreft waren we heel Ik netjes. heb mooie verhalen gehoord, vooral over de heer die niet meer met ons is. Ja, Henry Ceder. Henry Ceder, dat was een leider, heb ik begrepen. Een leider, echt. Dat was gewoon een leider. Ja. Meer kan je er niet van maken, je kan het niet lang en breed maken en kort maken. En gedurende het begin en Soekersani begon dan zo'n beetje Suriname over te nemen. Ja. En toen kwam het moment van de herkenning tot gouden plaat. Ja, het is zo gegaan in 1988. Toen kwam de heer Ronnie Reemak van Afro Promotion. Hij had ook zo'n boutique Afro Fashion op de Nieuwe Dijk. De eerste part, laat me het even vertellen hoe Soekersani is begonnen. Mooi. Hoe jij het Tony nou? Het is zo gegaan. We hebben de eerste hit gemaakt, maar de band bestond er nog niet. We zaten in Naxmori en ik. We waren ook 5 man, maar 5 man heeft aan de eerste Disami gewerkt. Want het heeft gewoon TV Meets Mori. Dus we waren bezig in Fenty Studio aan de Burenstraat in Suriname. En de technicus toen, de Anton Sangayang. Dus hij hoorde die song en die eruit kwam. Hij zei van, hiermee moeten jullie wat doen. Mori keek me en ik keek Mori aan. Ik zei gewoon op een band. Ja. Maar die andere gasten die daar waren, die voor de begeleiding zorgden, zeiden van ja, het wordt even Meets Mori en kreeg de begeleiding geen naam. Toen zei ik gewoon Soekersani. Soekersani, ja. Dus vanaf later zijn we gaan vergaderen en dan zijn we gestart. Want ja, toen de Sopian Kawina Band, de helft van Sopian Kawina Band, die waren naar Nederland vertrokken en de andere helft was er nog. En per zo had je ook een welgelegen Creole en de helft van de welgelegen Creole die bestonden. Dus is een samensmelting en mannen van Sabidiri natuurlijk. Sabidiri heeft ook zijn bijdrage. Vorig jaar hebben we 3 leden. Nu zalig. De eerste was Mori, met hem ben ik de band begonnen. Ja. Marcel Moorman, zalig. Dan is Henry, komt de overleden Henry Ceder. En in december vroeger is een Harry Tijdmeting, die was de haarman. Ja, dus 3 man. Vrede weer. En zijn haar leek op een scratje altijd, joh. Ja, man. Zijn wij, en en ik zal ze nooit meer vergeten, want we hebben echt leuke dingen meegemaakt. Heel veel ervaringen opgedaan en zo, want toen Soekersani is begonnen, toen we zijn gestart met 22 man. En we moesten het terugbrengen naar 15 man. Ja, dus het was een selectie. Ja, dus er zijn mannen buiten de boot gevallen en zo, want we hadden een repetitie. En toen, die 15 man hadden, 88 kwam Ronnie Reemak. Kwam gelijk en zei van jongens, we gaan naar Holland. Holland heeft van jullie gehoord, dus Holland wacht op jullie. Dan zijn we, ik vergeet nooit meer, het was in 7 april 1989 kwam Soekersani voor de eerste tour naar Nederland. En welkom was nog in Rotanhuis. Ja, Rotanhuis. ken ik, ja. Dan toen kwamen we met een Mekkolen. Lobby go naar Mekkolen. Ja, hadden we ook Akuba. En een Disami overgemaakt. En we hadden nog eentje. Young boy, kon je er wat doen? Ik wil weet je, kom bij me toe. Tegen nou kan we niet. Takina tv zijn hier. Ja. Toen kwamen we hier in Holland aan de eerste tour. Was een succes. Absoluut. Ja? Dus zijn we ook naar Studio Fresh, dat was in West bij Ernie Sanchez huis nu Welen. Ja. En daar hebben we Banana. Banana is opgenomen niet in Suriname, in Nederland. Oké. Het is naar Banana eigenlijk. Jawel. Oké. Ja, we mogen een beetje kleden. Vele mensen weten het. Banana, Mooi Mama, Nayosomide, Benny Luku. Ze zijn allemaal hier opgenomen. Ja, we waren de eerste tour hier. Ja. Dus zijn we gelijk de studio en want de organisator die had het al
zijn berekening aangemaakt van, oké, ze komen heel gauw terug. Ja. Toen kwamen die bananen toe, met Brabantalen. Dus zo is het allemaal gaan. Ik vind het echt... maar wat ik nog steeds niet begrijp, hè. Kijk, ik ben ook Pokémon. En ik weet ook eigenlijk waar het allemaal is begonnen. Tenminste, ik doe mijn best. Ik doe mijn best. Maar wat ik nog steeds niet begrijp, jongen, is hoe ze ooit die basis hebben veranderd. Want Sokrusani heeft die hele basis veranderd. Ja. Klopt. Ja. Klopt. Utraya, heer basis scoren. Ja, ja, omdat Salasani, kijk, we hebben die Kawina uit zijn taboesfeer gehaald. Hè? Uit zijn isolement, laten we dat zeggen, uit zijn isolement. Maar zo vroeg al. Want laten we eerlijk zijn, Kawina, we blijven naar de volksbuurt, dat is zeg maar een pond buiten, Latour, je kreeg Kawina niet in Paramaribo Noord, we moeten die dingen zeggen, hoe die dingen zijn. Zeker. Ja, echt, Kawina kwam echt niet in Paramaribo Noord. Dus toen zijn we met z'n allen gaan zitten en we mogen het ook zeggen. We ook zeggen dat Banana die doorbraak heeft gemaakt. En Paramaribo Noord, toen is men Kawina ook. Ik wil er niet onderbreken hoor. DJ Gilly heb Sayara, dames en heren. Niks voor Hij passeert. Hij is er. Dus toen, want ja, Kawina dus wij zijn begonnen dus Kawina net als dat je een paar kon nemen om te dansen en zo. Absoluut. Dus zo. One tegel. 1 tegel. Mooi. Ja man. Kom, dat is naar mijn tante. Netjes. Ja, man. Daar de nummers als de dag is aangebroken, dan zijn ze van plan om uit te gaan. Maar na zo de wakker, van ons go naar west. Amitori minele, de sucrusani srefe prei. Na so we sekiden lama shei. Hey shei, ma inu amanga bosewe. Mooi. Dus Ja, en zo en door al die jaren heen, zoals je zelf al zegt, dat de band op een gegeven moment bestond uit zoveel meerdere talenten. Jawel. Nu zijn jullie na jaren, zijn jullie ouder geworden. Er zijn bepaalde artiesten hebben heel veel verschillende projecten gedaan. Die hebben bepaalde wegen bewandeld. Ja. Zoals Oom Staffy, Big Up Oom Staff. Anatska Sikoloko. Ook weer een band die hele basis heeft gedraaid. Helemaal. Ja, dus goed. Laten we dit zeggen. Sukursani heeft zoveel geproduceerd. We hebben een Michael Dera. Ja. Big Up Michael. Ja, Dyer. die Ik ook heb een, heel veel respect voor Michael. zeker. Dyer. Vanaf het begin ook Sukursani vanaf de tweede tour erbij heeft gezeten. Is erbij gekomen. En je ziet dat die jongen wilde ook heel veel bereiken en heeft zijn best gedaan. En het is hem ook echt gelukt. Het is hem ook echt gelukt. Zeker. Stoffie kwam erbij pas de derde tour. Dus toen Stoffie erbij kwam, heeft hij ook gelijk zijn stempel gedrukt. En de eerste song van Stoffie was Esmino te kapetje fusanai dame godene. Dan kwam hij met de tweede hit van Meshi Waka Konde. En Kompe Koribi. Ja. En we willen waar toch? Mooi. Maar Geweldig. Sambelobi en zo is het allemaal gegaan. We waren ook vaker op reis. We hebben Miami bezocht, Miami, New York. Waren jullie overigens de eerste Kawina-band die Ja, overzees? eerste Kawina. Absoluut. Ja, Ja, zeker. Als ik me niet vergis, hè? ja, eerste Kawina. Ja. En later na ons ging ICC. ICC ging daarna. Ja, Ja, zeker. Mag ook alsjeblieft. Ja, En- weet je, voor Carlos Aaron, Glenn Snow en de boys en zo. Absoluut. Ja, natuurlijk. We houden jullie in de gaten, want zodra jullie hier zijn jullie hier bij ons bij TRT, Ja, bij ja. Radio Brothers en TV. Zoals ik net al aangaf, uit het hele mooie, rijke muzikale geschiedenis wat u bezit. Als eerste wil ik u dit zeggen. U bent een Surinaamse legende. Ja. Er zijn al een paar voor u gegaan. Ze zijn niet meer met ons. Maar ik wil u dit zeggen waar u hier nog tegenover mij zit. Ja. Ik wil u de eer geven als u mij nog kan zien en kan aankijken.
Ik wil jullie de bloemen geven als je ze nog kan ruiken. Ja, ja. Ik wil u iets te drinken inschenken terwijl wij over muziek praten en u mij kan leren over de Surinaamse cultuur. De muziek, de cultuur daarvan. Terwijl we samen kunnen proosten. En niet als u er niet meer bent, om dan te zeggen, I take a bit de legend. Dus nu dat de Radio Brothers de kans daarvoor krijgen. Nee. Ja, maar dat vind ik echt bedanken, echt waar. Echt. Velen kunnen een voorbeeld aan jullie nemen. Zeker, echt waar. Dat vind ik top. Petje af. En daarbij wil ik ook aansluiten, want wat ik al aangaf, er waren zoveel verschillende mensen in Sukrusani, in Nax, die allemaal een specialiteit hadden. Allemaal Zeker. een specialiteit. En tot de dag van vandaag bent u zelf ook nog bezig. Jawel, ik ben nog steeds bezig. Ik vang heel veel dingen van u op. Ja. En één project van u wat heel erg naar mijn hart gaat persoonlijk, is het project waar u aan meedoet met Uberto Tan. Ja, klopt. Typhoon. Ja, Saran Go To. Ja, dat vind ik ook echt schitterend En hoor. met Travasi Boer. En Jurgen Rijman ook toch? Jurgen Rijman? Ja. Dat is een persoonlijk, Ja. omdat ik u persoonlijk ken. En ik kan me nog herinneren, 2 jaar geleden bent u bij ons geweest in de Razo in Amsterdam. Ja. Bij de Radio Brothers. En we stonden buiten een biertje te nuttigen. En het was mooi weer, het was warm en we stonden even met elkaar te praten. En toen zei u tegen me, ik ben trots op jullie hoe jullie bezig zijn. En ik ben zo enthousiast. Ik heb iets nieuws, ik ga je wat verklappen. En toen vertelde u over dat u plannen had. Ook met Welen zijn naam is gevallen. Ja. Ik heb namen voorbij horen gaan wat van de dag. Typhoon Ja, is Typhoon, voorbij klopt, gekomen. ja. En de van Travassi ook toch? Ja, ik heb ook met Kenny Ombokkel, Kenny. Ja. En de reden waarom het zo naar mijn hart gaat is omdat ik had het net met mijn jongens erover van ik blijf geloven dat de Surinaamse muziek het bereik kan halen als de Caribische muziek. Ja. En ook nu dat we veel bezig zijn met mixen van Nederlandse muziek. Nogmaals, een applaus alsjeblieft voor Mustafa die met die 2 jongens die 2 Nick en Simon. Nick en Simon, zeker. Dat zijn Dat zie je weer aan de kant van absoluut. Ja. En wat mij ook als jongen die ook een beetje uit die tijd heeft mogen meemaken en zelf bij als muzikanten, dan geniet ik er enorm van. Omdat ik dan zeker weet van als we nog een paar generaties volhouden, dat het op een gegeven moment wel kan. Ja. Dat kan. Dat wij gewoon onze Surinaamse muziek gewoon echt kunnen mengen en mixen met muziek van heel ver en zo dichtbij. Maar je zag ook, Nick en Simon, ze wisten niet waar ze naartoe En zoeken. weet je wat het is? Ze wisten het niet. De backing, kijk, we zitten hier, we vertegenwoordigen zoveel van Suriname. En ik ben eerlijk, als ik eerlijk moet zijn, Sukrusani heeft 2 gouden platen behaald. Banana en Pompololi. Ja. En goud, en ik weet het nog, Pompololi. Maar wacht even, doet u niet zo bescheiden? Ik kan zo Ik zo nooit verder. Ja man. Echt 2 gouden platen en die hebben we nog in ons bezit. Ik heb zeg maar de overige leden die nog in leven zijn, heb ik een afspraak gemaakt van jongens. We moeten gaan overdragen, ook voor de jongeren en zo, wat we allemaal hebben meegemaakt in de muziek en zo. Ik zeg van, maar de backing moeten we ook van de Surinaamse overheid krijgen. Zeker. Want ik wil, ja, of wij willen, we willen de gouden platen overdragen voor het ministerie van Cultuur, Jeugd en Sport in Suriname, of voor het Surinaams Museum, van daar hangt hij, het is voor Suriname. Ja. Maar denk ook aan dat, als jullie die jongens nooit hebben gericht, nooit daaraan hebben gedacht en zo. En je hebt lokale organisaties. En kijk, ik zit vol hoe jullie hier met me praten en zo. De emoties en we want echt, Ja, wat jullie hier nu met me doen. Gruwelijk. Had ik ook anders verwacht. Ja. Wat zou mooi zijn om een Surinaams museum te komen. Kijk wat Aisa heeft gedaan, kijk wat Sukrusani heeft gedaan. Daarom stel ik ook de vraag, omdat ik durf te willen, wij delen het allemaal. Nogmaals, uit de tijd, de muzikanten die wij zijn, wij hebben gelukkig nog uit de oude schoen, uit de oude doos mogen meeleren. Ja. Dus elke keer als ik zo'n samenwerking zie van een Tiffany met Kenny B en een
een Jan Smit bijvoorbeeld, hebben we weer een stuk overwonnen. Ja, hebben we weer een stuk over. En zo ervaar ik. Elke samenwerking wat ik zie, hebben wij weer onze Surinaamse muziek, onze Suriname heeft weer een stuk overwonnen. Om onze muziek daar eigenlijk ertussen te zetten. Want maar misschien moeten we u daar zeker nog een keer voor uitnodigen. Want dan zouden we echt met u willen praten over waarom onze muziek niet op papier staat. Er is nog heel veel, want zoals we Stoffie gaat jullie ook vertellen. Stoffie werkt voor de overheid, voor het ministerie van Cultuur en Sport en zit bij NATS. Stoffie verzorgt lessen, cabinelessen, drumlessen, man, vrouw en zo. Echt, maar ik ga jullie zelf vertellen. Yes. Waarom weet wat we moeten overdragen. Ja? Als je me vraagt, maar ik heb een paar jongeren hier, we moeten wat doen en ze zullen heel graag cabine leren spelen en noem maar op en zo. Dus het gaat om een cultuur, waarom niet? We moeten overdragen, jongens. Ja, klopt. Daarom gaan we ook een van naar die nummers van je les, wat jullie gewoon. Dus zometeen ga ik je vragen waar die inspiratie vandaan komt. Want ik heb het nummer ook geluisterd en het praat gewoon met je. Ja, dat was het ding. Het is gewoon, ja, en nogmaals, ik blijf het zeggen, Sukrusani heeft Suriname op een waardige manier vertegenwoordigd in het buitenland, in het Caribisch gebied. Hollands, internationaal, België, Nederland, voor Suriname. Ook in Suriname. Sukrusani heeft mij grootgebracht, absoluut. Echt waar. Van een kleine jongetje, ik ging naar Sukrusani luisteren. Daar is mijn basis begonnen. Ja. Ik denk voor velen ook. Echt waar, daar is mijn basis begonnen. Eigenlijk voor ons, al onze muzikanten hier in Nederland. Ik denk het ook. Want wij hadden niks op dat moment en niemand. En ik ben iemand, ik redeneer zo, ik zeg van, niet TV alleen moet geredeneerd worden. De band, Sukrusani, want we hebben het met z'n allen gedaan. Absoluut. Niks zonder. We gaan even naar het nummer luisteren, What Do You Think? Mensen, luister jullie goed, want die is nou een Rovenitorie. Ja man, dat sowieso. Hij moet met elkaar stellen ook. Ja, toch? Gewoon hier. Ja. Hij gaat eerst beginnen met draaien. Net als hoe je. Hij gaat eerst. Ik ga hem weer laten opstellen. Wat hebben ze ervan? Misschien een 10 voor 8 zijn. Dus hij gaat beginnen met draaien. Dus als we klaar zijn met tv, dan zijn we klaar met tv. 8 uur, over 8 uur. Ja, want tv, dat je moest doen eigenlijk. Ik ga maar stellen op hem. Dus gewoon eerst 10 voor 8. Jullie? Voor haar kan ik 10 voor 8 open. Ja? Ja, maar dat laat dit dan half niet. Kijk maar even laat ik komen. Want de kabel is te kort. Ik ben live toch? Het is, kijk, ik ken ze nog niet. Heb je kozen nog een Waarom draait hij hier niet? Waarom draait hij hier niet? Monitor met jouw hoofd toch? Oh, het is split. Kijk of hier zo was. Ik zag Nino ook kijken man, op die kop aan het halen. Ja man. Hij was aan het halen. Dan moet je die op mama wat doen. Ja toch. Even samen, even. Even. Staan, we gaan. Thanks voor Hij pakt hem. Staan, dan moet je hem even stoppen. Even 1 minuut. Dat was nooit. Ik ga tegen je weg. Ik ga gewoon doorpakken hier. La faute van Odo. Sweetie mami baby.